Zo, goeiedag iedereen, welkom op een nieuwe Street View locatie Knokke Heist.
Zo, beste mensen, welkom in Knokke Heist. Dus hier ook de mogelijkheid op verschillende locaties om de batterij van je fiets op te laden. Via deze lokker. Je kan natuurlijk je fiets hier laten staan of gewoon de batterij loskoppelen en in deze lokker plaatsen. Goedendag. En hij is altijd de bed. Oh, merci. Het is een bijzonder aangename sfeer. Ja, de prachtige zeedijk hier, met ook de combinatie van deze fietsstrook hier. Het is al goed geregeld met een wonder. Het is mooi weer, maar bon, met de fiets voel je wel nog de koude wind. Het is nog wel wat tussen de twee. Maar bon, het wordt wel opnieuw warm. Luisteren. Ik zeg stop tegen jou, dan moet je luisteren, dan moet je niet doorlopen.